De zin schijnt volop. We binnen op camping De Zeehoeve in Haas. Er is topoelis van de organisatie, want de wedstrijd in het centrum van de stad kan net teruggaan. Op het laatste stuit wordt de route verlaagd. We zijn natuurlijk hier samen met de Tallship Race, dus 2 grote evenementen tegelijkertijd. En dan moeten we even kijken wat kan en wel, wat kan dan niet veilig. En we hebben daarom besloten de route van de Endurance een stukje zuidelijk ten Hardelingen neer te leggen nu. Zodat we meer de kans hebben om echt gewoon stevig te racen. Het gaat om een Endurance. Deze route van Haas naar Kimswerd wordt 2 uren bevinden. Het team met de langste afstand wint. Ga je de hele Endurance zo doen? Ja, als ik het niet doe, dan gaan we gewoon in een duwen. Eva Mendes, Gringo Costa Chorizo, Santa Maria Tex-Mex, Shakira Nacho Salsa, Sombrero Gato Negro, Mojito. De koprenners van het Private Energy Team bleven achter op de camping. Ze doggen net mee om deze Endurance. Dit is voor ons net dat wij jongen kennen op energie die we heel kennen. Nee, we varen in maar behouden. Want ik weet zeker dat met dit waar, met deze zinnen, ja, ik heb wel continu vol gas. Maar dat doe je net omwille van de veiligheid. Nou ja, en dan 12 uur hinder in de sleer. Nee, dat doen we net. Het besluit om net mee te doen heeft geen consequenties voor het algemene klassement, want de Endurance is een apart wedstrijdonderdeel. Dan nou naar de Sola's die het Wolde Street omgaan. Bij het keerpunt treffen we projectdirecteur Albert Boscha. Hij is tevreden met het verren van de etappe. Het is het spel met de reglementen. Dit is een endurance, het is een aparte wedstrijd. Het telt net mooi voor het klassement en dan kun je keuzes maken. En het valt mij mooi dat toch nog zoveel boorden dit wil willen. En dat vind ik hartstikke mooi, want dat blijkt dat die mensen willen gewoon graag varen. Maar de bin erbij die gaan van het klassement en die zeggen van nou dit doe ik net. Het ging gevolgen voor mij, dus dit liet ik om je voorbij gaan. De TU Delft sjeest dus een paar keer voorbij, maar dan in lezen ze aan de kant. Wetter in de boord, oorzaak onbekend. Er is hier ook nog een sprintonderdeel. Daarvan hadden de Sola's terug de Tjerk Hirresloezen. Het zat de wet erop. Dit is een unicum. En zat de Sjen gaat het al hier goed. Het Private Energy Solar Team docht wel mee onder de sprint. En ze winnen de 200 meter met een tijd van 28 seconden. Morgen dan de laatste dag van de Solar Challenge 2014. De etappe gaat dan van Haas naar de Prinsentuin in Ljouwert.